Vandaag is een speciale dag omdat het EPB al jarenlang bezig is met het digitaliseren en het verbeteren van het onderwijs. En we hebben als uitgeverij daarbij mogen helpen. En we zijn vandaag hier bij een uitreiking van DigiProof Award als beloning voor het werk van de afgelopen jaren. En als stimulans om door te gaan de komende jaren. Ik denk, wij zijn nu zo'n 3 jaar bezig met het EPB. En daarvoor is het EPB misschien al zelf op vooronderzoek geweest. De bedoeling voor de toekomst is dat we blijven doorgaan met digitaliseren. Ook met een digitale samenleving. Om misschien later ook met robots te gaan werken. Ontwikkelingen van AI te blijven volgen. En ja, het grotere doel is om leerlingen digitaal vaardig te maken. En zodat ze in de maatschappij van de toekomst ja, de mooie banen kunnen gaan vinden. En, ja, en mooie carrières kunnen gaan maken. En het eiland verder helpen. Uit een diagram die eigenlijk aan jaren hebben, nos doen ons premier diploma ding abo opleidingen. E awe nos tahaya charity bebolo, dus nos tahaya reconhecimento de Holanda, kun nos ta bezig ding mundo digital. E nos school ku comissa doen nos docenten nang Onze commissie doen ons docenten les over die digitale geletterdheid. En zij passen op onze alumnen, mirando con ons bij riba plataforma de Holanda, que traga online. Dus ons praticamente 90% online. Com nota Schengen, então agora é a base de ser nos alunos e docentes um curso de digitale geletterdheid. E a nós da tegel que doen nos 3 sterren que nos school que bom op weg riba digital wereld. Eta 3 streeën e nos haya 3 streeën. Nossa school que está bezig te innovando e steeds meer nos cambia nos manieren die traga den doorlopende leerlijn in Holanda. Dus nos alumnen que acaba a jera por bij Holanda of any parte no mundo e sigue MBO 3 opleiding. Dus ze zeggen het desafio mais grande que tem e que nós estamos orgulhosos de, porque nós temos hope anja, tá trabajando riba de e ayer nós mire fruto não e tá super contento de nossa uitslag. Nós temos trabalho não para naturalmente, pero nós temos nos promete alunos que tem diploma que está volwaardig MBO 2 e na Aruba nós temos ABO 2 opleiding. Sim, nós temos 3 anos trabalhando conjunto com a direção onderwijs e de nos stichting SCPB nos haya opdracht aqui, dus nós que doen een dankje oportunidade para nos por haya oportunidade aqui eigenlijk para develop opleiding novo nang aqui e danki na turnos docente nang ku a forma parte e persona nang ku pusha e bringa para nos chegar no nível aqui, nós trabalhamos com diferentes gente nang, bureau, nos admins nang, nos diretor nang para nos traz, para ser projeto PISA e me estou contento com AWE, nos porta orgulhosa de nos tegel e de nos diploma nang que nós também dona de dia domingo, dia luna e dia março.